Weet je, wenn Gott je schon hart onschit, en dan is dat jong oder oud is, de mens die wordt niet stil zijn. Want dat eenmaal ooit sterk is, dat brennt en dat gaat wieder. En weet je wat, dat gaat me zo sehr schön te zijn. Weet je, du zijn een paar lied, die komen naar de kerk, about 6 maanden terug, daar wordt de früh, van deze gästen früh. Die horen zeer door in geleden, dat voor 14 jaar een New Age band geleefd, New Age is, wo die dann Karten lesen doen en wo die met Gästen sich aufgeben doen en dat sehr boys, dat jetzt von denen sehr busig wieder, man viele Menschen, aber diese früh wieder 14 Jahre band was, und ich hab dann in der Kirche en dan waren bei Gästen durchgedreht und dann war sie früh. En die früh, die jetzt en vertelt Menschen dort, ein und anderen, und die kommen in die Kirche, meine Menschen. En nu vertelt ihre Großmama da. En ihre Großmama ist 1000 Jahre alt. Nu komt die har voor 4 jaar am voorstel geweest. Nu komt die ook naar de kerk. En wanneer je bij de kerk is, die heeft dat, die läuft dat bis ganz rein. Zij kon nog geheult worden. En dat eerste, ze bekeert zich. Halleluja. Dat tweede, dat is 1000 jaar oud. Hart me. 1000 jaar oud. En die läuft dat, zij kon frisch opstaan. Die gaat nu, die gaat zich ram. Je had een testimony vielleicht al gezien van haar. Maar dat is powerful. Ik wens je kunt die een met die vertellen. Die wordt je vertellen wie Gott is. En die wordt dat zijn, Gott is dezelfde gisteren, vandaag en voor alle eeuwigheid. En zo ook daar de grootdochter. Because die weet wat van bij gisteren vrij is, wat dat is. Oké, maar nu passieren nog een nu zinnig, nu komt een paar deel voor zinnig, komt daar zien, de grootmama zien, komt daar in huis. En die is ook verbiesterd in zijn leven. En zit bij de grootmama, hoeveel licht die in die baan heeft. En zit dat wat die heeft, dan zegt hij, wat die heeft, dat wil ik ook gaan. Nu komt hij ook naar de kerk. Halleluja, ik wil je zeggen, dat gaat weer, dat is een donker, dat oud of jong is, van die 1000 jaar best, goed spreidet eruit. Wie kan dat zijn, dat schoof, en wie kan dat zijn, de mensen die hebben hunger, nu sambal wat levendig is, nu sambal wo een Gott is, wat doen ze, niet bis een Gott is, wat in Himmel is, en wat een dag die wat uit je leven geven, aber Gott wat du hier bei ihr is, in die hart bent, en kon levens veranderen, en de mensen die willen dat, de mensen die zeggen, dit moet ik ook gaan, wanneer het voor Jan geschoven heeft, dan moet het hier ook geschoven. Weet je wat, wanneer een God is, wat bis in Himmel is, dan luistert hij in de woord. Maar wanneer een God is, wat du in die hart bent is, wat de helder Jes is, weet je wat, dan luistert hij niet bis de woord, dan hast du dat, oké? Du hast dat uit je leven. Halleluja. Ik wil je bis motor spreken. En dan als du jong bist, en dan als du 1000 jaar bist. Wanneer je op voorstel bist, dan kost die gaan. Wanneer je met bij Gästen bezeten bist, dan kost die vrij zijn. Wanneer die niet bekeerd hast, dan kost die bekeeren. Wanneer die een wat fehlt, wo die depression, ganz in je depression palm bist, die kost vrij worden. Weet je wat dat is, wat van God wie doen dan? Dat zegt in Hebreeën, zegt dat God is dezelfde, gisteren, vandaag en voor alle eeuwigheid. En hier kunnen we het proeven, dit is de Heer. Amen? God is zegen met je en geloof dat. Ik mocht dit zo'n motor spreken wie het zijn voor sommigen. Dat die dat geloven is, dat God voor die ook kan komen. Want die vielleicht zeggen, dat is voor een wem gekomen, maar behalve voor mij. Horch naar deze story. Wanneer die was, kom naar de kerk en horch naar deze grootmama story. Wat die vertellen. Ik weet niet wat die moed geven en geloven, maar het voor die geschoven heeft, dan kan het voor alle geschoven. 4 jaar niet gaan kan. En nu kon ik gaan en die dat schaffen, die mag thuis eten. En die had even wie hun Thanksgiving, die had burritos gebracht. En bracht ons de burritos te eten. Weet je wat, dat is wat het is van menschens leven. Die meeste 1000 jaar mensen, die reden bis van wie alle gestorven is. Die reden bis van Krankenbereich, wat er alles nog hier op deze wereld is. En we naar de wereld wat te eng zijn. Maar weet je wat, wanneer ich leven dan kom, dan reden die op eens van een leven in God. Dan reden die op eens van een God, wat er wat mogelijk kon doen. Halleluja, nee. Dat is wat het is van leven in die Menschen. Dan verjaarst je op eens van dood. Dan vangst je aan te leven. En dan kost 1000, en dan kost 100, en dan kost 10 jaar. Aber die is dat wichtig, wie Jesus Christus is. Halleluja. Hatten je zegenen dag en hier was Luther.